Amen. We spoke about the theme of marriage. We hebben over het thema van het huwelijk gesproken. We spoke about the theme of building. Over het thema bouwen. And we spent quite some time En we hebben best wel tijd besteed talking about what the theme of building can show us. aan wat dit thema van bouwen ons kan laten zien. Mention two principles. Ik heb 2 principes. The theme of judgment, Het thema van het and the theme oordeel of righteousness. en het thema van They rechtvaardigheid. also showed us how even in Paul's writings, Ik heb ook laten zien in Paulus' geschriften using the same principle of resurrection, dat hij het principe van de opstanding, he can speak about the holy flesh, the body, spreekt hij over het heilig vlees, het lichaam. and if we place baptism here, En als we de doop hier plaatsen, he can speak about the new life, the resurrection into newness of life here. spreekt hij over het ingaan in het nieuwe leven, de opstanding hier. One is talking about the body, Terwijl als hij over het lichaam and one is spreekt talking about the internal experience. en die ander spreekt over de interne ervaring. Just want to show us one more thought on related to this. Eén gedachte wil ik nog hierover kwijt. We speak about waymarks. We spreken over We wegmarkeringen. speak about a way. We spreken over wegen, We speak about a path. over een pad. Let's go to the book of Psalms. Laten we het over psalmen, naar het boek Psalmen gaan. Psalms 77. Psalm 77. Let me check. Lass es mich nochmal nachschauen, ob das stimmt. Yeah, Psalm 77, verse 13. Psalm 77, vers 13. Im Englischen ist es Vers 13, im Deutschen Vers 14. Da heißt es, oh Gott, dein Weg ist, im Englischen heißt es da, im Heiligtum. En zal al uw werken betrachten en van uw daden spreken. Yep. Oh, vers 14. So Oh it God, uw weg says, is in thy het way is in heiligdom. the sanctuary. Het zegt, uw weg is in het heiligdom. And we talk about this way, the same way. We spreken over de weg, dezelfde weg. So we know that the sanctuary Dus we weten dat het is heiligdom connected to our reform line. verbonden is met onze reformlijn. This is the way that you're walking along. Das ist der Weg, auf den man geht. Dus A way is a path. de weg waarop we gaan, waarop we It lopen, says is een thy pad. way Het zegt, uw is weg in the sanctuary. is in het So heiligdom. what is this building Wat is dit gebouw that the way is in? waar de weg in is? It's in the sanctuary. Het is in het heiligdom. When we think about the sanctuary, Als we over het heiligdom spreken, we know that there's a courtyard, dan weten we dat daar een, Vorhof gibt, holy place and the dat het most een holy place. voorhof is. En het heilige en het So when we allerheiligste. think about the theme of salvation, Als we het over het thema van and we redding start spreken thinking about the sanctuary, en over het heiligdom, das Heiligtum betrachten, we know that there are 3 compartments in the sanctuary. dann wissen wir, dass es da 3 Abteilungen in dat er 3 delen in het heiligdom The zijn. courtyard, the holy place, and the most holy Het place. voorhof, het heilige en het heilige der heiligen. So if this was the courtyard, Als dit het voorhof is, this was the temple, de tempel, we have the courtyard, the holy place, voorhof, and the most holy het place. heilige en het heilige der heiligen. And when you're walking through this system, En als je dit systeem binnengaat, you have an experience at each dan heb je way. een ervaring op iedere plaats. And often En we simplify it dan versimpelen we het. by saying what those 3 steps are. Wat zeggen we dan over deze 3 And stappen? what do we say? Wat zeggen wij? We say justification. Rechtvaardigheid, gerechtigheid. We can finish it. Kan iemand het afmaken? Sanctification.
heiligheid and en glorification. heerlijkheid. So glorification Heerlijkheid of verheerlijking is the third step, is de derde stap. connected to the third angel. If this was the first, second, and third angel's message, the first, second, and third step, glorification would be the third. De verheerlijking is dan de derde stap, is de derde engel. Het is van de eerste, de tweede en de derde engel. And yesterday, En what did we gisteren, say glory was? wat was heerlijkheid, wat dat was? Biblical definition of glory. De Bijbelse definitie van heerlijkheid. Do you remember? Weet iemand dat nog? 1 Corinthians 15, verse 46. 1 Korinthe 15, vers 46. Using the methodology of repeat and enlarge, Om het principe van de methode van verdieping, herhaling allowing en the Bible verdieping to te interpret gebruiken, itself, waarmee de Bijbel zichzelf uitlegt. we saw that glory equals what? Daarin zagen we dat heerlijkheid wat voorstelde? Equals power. Heerlijkheid is kracht. We remember. Dat hebben we onthouden. So we've got 1, Dus we hebben 2, 1, 3 2, steps. 3 stappen. Justification, sanctification, and glorification. Gerechtigheid, heiligheid en heerlijkheid. But there's a problem Maar er is een probleem. because we should be understanding things line upon line. We moeten dingen lijn op lijn leren te verstaan. And if you go to Revelation 14, Als u dan gaat naar Openbaring 14, let's go to Revelation 14. Openbaring 14, laten we daar naartoe gaan. You're already probably aware of this issue. Dan bent u zich er onwaarschijnlijk al bewust van. Revelation 14, Openbaring 14, we're going to read verse 7. vers 7. Da heißt es, der sprach mit lauter Stimme, fürchtet Gott und gebt ihm die Ehre, denn die Stunde seines Gerichts ist gekommen und betet den an, der den Himmel und die Erde und das Meer und die Wasserquellen gemacht hat. This is the first angel's message. Dit is de eerste engelenboodschap, Openbaring 14, The vers first angel's 7. message En de eerste engelenboodschap has all the components of the everlasting gospel within it. heeft al de componenten van de engelenboodschappen in zich. Des ewigen Evangeliums in sich. Because you Het see eeuwige 3 evangelie. steps. Want u ziet 3 stappen. Is everybody familiar with that principle, that concept? Is iedereen bekend met dit principe? Yes? The reason why it's important to understand that Der Grund, warum das wichtig Waarom dit belangrijk is, because Millerite history want Millerite geschiedenis is the history of the first angel. is de geschiedenis van de eerste engel. If we were going to do it, if this was a story of Adventism, Als dit de geschiedenis van het Adventisme is, Adventism is one dispensation, het Adventisme is 1 dispensatie. we could go to the story of Christ, We kunnen naar de geschiedenis Which would van be at the Christus beginning. gaan, het begin, large break, en dan een grote pauze, and then the history of Adventism. en dan het Adventisme, het einde. So this is our En dispensation dat is onze dispensatie, in comparison to the dispensation of Christ. im Vergleich in vergelijking met onze dispensatie. Christus. The beginning of the Christian church, the end of the Christian church. Het begin van de christelijke kerk, het einde van de christelijke gemeente. The first church, the seventh church. Eerste gemeente en de zevende gemeente. Ephesus, Laodicea. Efeze en We Laodicea. understand that. We weten dat, we begrijpen If dat. we look at Adventism, Als we naar het Adventisme kijken, Adventism itself het Adventisme zelf has 2 dispensations. heeft 2 dispensaties. We could call it the Millerites Dan noemen we het begin de and our Millerieten history. en onze geschiedenis. Millerite history and our history. Alpha and Omega. Also, De Millerite geschiedenis en onze geschiedenis, de Alpha en de Omega. So once we look at this dispensation, Als we naar deze dispensatie kijken, we know the Millerite history fulfilled the first and second angels' messages. dan weten we dat de Millerite geschiedenis de eerste en de tweede engelenboodschap Ellen White vervulde. says that, Revelation 10. En Ellen White zegt dat in Openbaring 10. 7 Bible commentary 971.
Bijbelcommentaar volume 7, pagina 971, 971. Engelse editie. 9171. 971. 971, sorry. Okay? So we know that it's the first and second angel's messages, We weten dat de eerste 2 engelenboodschappen betreft. but Millerite history Maar de Milleritengeschiedenis is actually the first angel's message, is de eerste engelenboodschap. and our history is what? En onze geschiedenis is Is the history of the third angel's message. de geschiedenis van de derde engelenboodschap. I think we understand that concept. En ik denk dat we dat And there is begrijpen. no history of the second angel. Er is niet echt een geschiedenis van de When you tweede think of it engel, in this concept, als je daar op deze manier over nadenkt. which is why Dat is waarom the second angel is brought to view here and repeated in our history. dat is waarom de tweede engel hier wordt beschouwd in de Milleritengeschiedenis en zich ook plaatsvindt en herhaalt in onze That's a different tijd. concept Dat that is I een- didn't want to get into. Ik wil hier niet te ver op ingaan, dat is een ander principe. Wo ich jetzt nicht eintauchen möchte. The reason why it's important to see this Der Grund, De reden waarom dit belangrijk is om te zien, zu sehen, is because if the Millerite history was the first angel, als de Milleritengeschiedenis de eerste engel is, then it has to have all the components dan moet het alle componenten of hebben the everlasting gospel. van het eeuwig evangelie. And it does, En dat kan. because it has the first, second and third steps. Als het de eerste, tweede en de derde stap betreft. Is that correct? Is dat correct? Yeah, we understand that. Begrijpen we dat? Third angel's message is what? De derde engelenboodschap is wat? It's a warning Het is een waarschuwing against receiving the mark of the beast. om ja, eine Warnung vor, dass man een waarschuwing voor het ontvangen van het merkteken van het beest. bekommt. Revelation 14, 9, 11. Openbaring 14, vers 9 tot 11. So if you understand that this is the third angel's message, Als je begrijpt dat dit de derde engelenboodschap is, Botschaft ist, and the Millerites experienced the first, second and third, en de Millerieten ervaarden de eerste, tweede en derde, but it was all under the first angel, maar het was allen onder de eerste engelenboodschap. that's how we understand Dat is hoe wij verstaan. that even though they experienced the third, Ook al ervaarden ze de derde, it wasn't connected to the mark of the beast. het was niet verbonden met het merkteken van het beest. mit dem Erhalten des Mahlzeiten des Tieres. The mark of the beast Das Mahlzeiten des Tieres Het is the merkteken van subject het of the beest Sunday law. is het onderwerp van de zondagswet. The Millerites didn't deal with the Sunday law issue. De Millerieten hebben nicht mit dem eh, oder mit dieser Thematik umgehen. hebben daar niks Yet they mee went te maken through a third gehad. step. Ook al gingen zij door een derde stap. Einen dritten Schritt hindurchgehen. Their third step Hun derde stap Dritter Schritt is part of the gospel, is deel van het eeuwige but evangelie. it's not the Sunday law issue that Maar we het deal is with. niet de kwestie van de zondagswet waar wij mee te maken zullen krijgen. Now, in Revelation 14, verse 7, In Openbaring 14, vers 7, it says what? het zegt het volgende. Fear God, Vreest God, give him glory, geeft hem heerlijkheid, for the hour of his judgment has come. want de uren zijns oordeels is gekomen. So this concept of fearing God Dit concept is van het connected to vrezen the van God subject of sin. is verbonden met het onderwerp zonde. So the first step is fear God. De eerste stap is vreest God. I'm going to call it sin. ich werde es Sünde nennen. Second step, Der zweite De Schritt, tweede stap glory, geeft hem heerlijkheid, heerlijkheid. for the hour of his judgment has come. Want de uren zijns oordeels is gekomen. Oordeel. So from the sanctuary we have justification, sanctification and glorification. Vanuit het heiligdom gezien gaat het om gerechtigheid, heiligheid en heerlijkheid. From Revelation 14 we have fear God, give him glory, for the hour of his judgment has come. Vanuit Openbaring 14 gaat het om zonde, heerlijkheid And glory en oordeel. is what? En heerlijkheid Power. is kracht. You can see the discrepancy. also ihr seht, Ziet u hier de We tegenstrijdigheid? have glory at the second step and the third step. Je ziet heerlijkheid op de tweede en de derde stap. Herrlichkeit am zweiten
So how do we reconcile that discrepancy? Hoe lossen we deze tegenstrijdigheid op? I'm saying in a very simple way. Op een zeer eenvoudige manier. When you look at 1 Corinthians 15, Romans 6, Als je naar 1 Korinthe 15 kijkt of Romeinen 6, this glorification here, deze heerlijkheid the hier, third step, de derde stap, it's talking about this. spreekt hierover. The new body, glorified bodies. Een nieuw lichaam. But when we think about this glory, Maar als we spreken over deze heerlijkheid, we don't receive a new body at the second step. ontvangen geen nieuw lichaam op de This is tweede walking in stap. newness of life. Het gaat hier om het wandelen in een nieuw leven. This is power to live a new life. Dit is kracht in een nieuw leven. And this is to have a body, if I can express it this way, Het is een lichaam, als ik het op deze manier kan, that's powerful enough to noemen. take you through eternity. dat krachtig genoeg is om u tot de eeuwigheid te brengen. So these concepts, these ideas, Deze ideeën, between the second and the third step, tussen de tweede en de derde stap, are coded in our message. zijn al aanwezig in onze boodschap. And they're reasonably well understood. En ze worden door iedereen al goed begrepen. All I want us to see Het enige wat ik u wil laten zien, is that the subject of righteousness dat het onderwerp van gerechtigheid is not connected to holy flesh is niet verbonden met heilig vlees in this direct way, op deze directe but manier. there's a separation. Maar er is een The righteousness scheiding. Dat can be rechtvaardigheid understood dat as being in the second and the third step. kan begrepen worden als in de tweede en de derde stap. You're righteous internally, Gerechtigheid intern and then you're righteous externally. en rechtvaardig extern. We could explain that in this way. We kunnen dit A op deze new manier, heart and a new body. een nieuw hart en een nieuw lichaam. Zo kunnen we dat So that's a really simple way to see that. om het te illustreren. Dat is een eenvoudige manier om het te illustreren. So we've spoken about marriage, We spraken over bouwen. spoken about building. We spraken over het huwelijk en over bouwen. Now, before we do the third one, Voordat we naar de derde gaan, I want us to see an important principle. wil ik u wijzen op een belangrijk principe. And it's something that many people have overlooked. En het is iets waar vele mensen niet goed naar gekeken hebben. Now, Jesus Jezus teaches us heeft ons geleerd in Matthew 24, in Matthäus 23, verse 37. vers 37. Wie es aber in den Tagen Noahs war, so wird es auch bei der Wiederkunft des Menschensohnes sein. Matthew 24, Matthäus 24, verse 37. vers It 37. says, as it was in the En days of gelijk Noah, in de dagen van Noach, so shall it be at the end of the world. alzo zal ook zijn de toekomst van de Zoon des Mensen. Zo zal het zijn aan het einde der All I want us dagen. to pick up from the Staat story in of het Noah Engels. Het enige wat ik u wil laten zien als het gaat om de tijd van Noach, is that there's a story of a boat het gaat om een geschiedenis van een boot. and there's a story of who? En er is een geschiedenis A van man. een man. His name is Noah. Zijn naam is Noach. Now, is Noah the ark and is the ark Noah? Is Noach de ark of is de ark Noach? Of course it's not. Nee, natuurlijk niet. Let's go to another story. Laten we naar een andere Remember, this geschiedenis is the gaan. subject of building. Laten we in oogschouw nemen dat het gaat om bouwen. Thema, So bouwen. let's build something else. Laten we iets anders bouwen.
Here's a temple. Hier ist We ein bouwen een tempel. And who's building this temple? En wie bouwt deze tempel? It's a man. Het is een man. His name is Zerubbabel. En zijn naam is Zerubabel. Zerubbabel is the man. The temple is the temple. They're not the same thing. Zerubabel is een man en de tempel is de tempel. Ze zijn niet hetzelfde. But we could see this principle over and over again. En dit zien we op vele plaatsen. Matthew 25. Matthäus There's 25. a house. Er is een huis. Who's in the house? Wie is er in het huis? We should know. Wie moet het weten? The bride. De bruid. Who's outside of the house? Wie staat daar buiten het huis? Now we should know this one. Wir sollten wissen. Deze moeten we dan wel weten. Did they say? Was habt ihr gesagt? Not the bridegroom. Niet de bruidegom. The virgins. De 10 maagden. The 10 virgins are outside of the house. 10 Jungfrauen. 10 maagden staan buiten het huis. So I'm giving you 3 examples. Also habe ich euch 3 Beispiele Ik heb u There are 3 more. voorbeelden gegeven en er zijn er meer. And what are we seeing? gegeben. En wat zien we? There's a distinction. Er is een verschil. Unterschied? There's a separation Er is een scheiding Trennung? between the individual tussen het individu and the structure. en de structuur. You have the individual and the structure. They're 2 separate things. Also man hat das Individuum und dann auch noch so die Struktur, das Gebilde. Das sind 2 verschiedene Dinge. And you know this is important Und man weiß, dass En es wichtig u ist, weet dat dit because there are so belangrijk many is. parables that teach this distinction. Er zijn vele gelijkenissen die dit Unterschied leren, leren. dit onderscheid benadrukken. So let's go to this story of Noah. Laten we naar Zu dieser Geschichte. de geschiedenis van Noach gaan. What kind of people built this ark? Welche Art van Welke mensen bouwden deze ark? diese Archen? Good people Goede mensen or bad people? of slechte mensen? Both. Both. Beide. What kind of people built this temple? Wie bouwde deze ark, deze tempel? Good and bad. Goede en slechte mensen. How many virgins are there that are attending to the bride? Hoeveel 10. maagden zijn er die de bruid bijstaan? Die Braut begleiten? Are they all good? Sind die alle gut? Zijn ze No. alle goed? Nee. So you have this concept Dus u hebt dit principe, that you have a structure dat er een structuur is. and then you have the individuals. En dan heb je ook And the individuals individuen. En deze are both good individuen and bad zijn zowel goed als slecht. because you have Noah Want je hebt Noach and you have workers, en werkers, carpenters, timmermannen, who help him build this ark. die helpen om zijn boot te bouwen. If this was not Zerubbabel Als dit niet Zerubabel was, and this was Solomon's temple, of Salomo's tempel was, als dit Salomo's tempel was, who builds Solomon's temple? Who builds Solomon's temple? Who's the main person? wie is de belangrijkste persoon die deze tempel werkelijk bouwt? His name is Hiram. Zijn naam is Hiram. And why is he building this temple? Waarom bouwt hij deze tempel? What's his motivation? Wat is zijn motivatie? Is it good or bad? Is het goed of is het slecht? It's bad. Het is slecht. He does it for money Hij doet het voor geld and for personal glory. en voor persoonlijke eer. So you can see U kunt zien, that the let me ask it this way. The ark, was the ark perfect? laat me het zo zeggen. Is de ark een Were there perfect? any defects in the ark? Zaten er fouten in de ark? Or was it a perfect savior? Of was het een perfecte manier om gered te worden van de vloed? It was perfect, wasn't it? Het was perfect, nietwaar? Otherwise it would not have endured the flood. Anders had het de vloed niet overleefd. Did bad people help construct this ark? Hebben slechte mensen ertoe bijgedragen deze ark te bouwen? Yes. Ja. Were there any defects in the building? Waren er problemen of fouten in de bouw van de ark? No. Nee. Solomon's temple, Salomo's tempel, perfect building.
perfecte, no volmaakte. defects. keine Fehler. You have people Und man hat Menschen, who are En- bad people welche schlecht En je hebt Building mensen, this. slechte mensen, die uiteindelijk deze tempel van Salomo bouwen. come back to the story of Matthew 25. En uiteindelijk de geschiedenis van Matthäus 25. 20. A bride Een bruid Braut, who's ready, die klaar is, waiting for her husband. die wacht op haar And you have echtgenoot. virgins, En maagden, Jungfrauen, 5 of them 5 van who hen, sleep slapen in carelessness die in onbezorgdheid. dass sie sich nicht drum kümmern, sie scheren sich nicht und so schlafen sie. and loss of hope. En hebben hun hoop verloren. They're not paying care and attention to their job. En ze vinden het niet belangrijk om I nog say enige zorg aan 5 hun taak te volbrengen. because the sleep of the 5 wise is different from the sleep of the 5 foolish. I think we all know that. Ze slapen allemaal, maar de slaap van de 5 dwazen is anders dan de slaap van de 5 wijzen. Ein anderer Schlaf ist wie der Schlaf der 5 Weisen. In fact, if you want to make an application in the Millerite history, In feite, als je een toepassing wilt maken in de Millerite you'll see it's geschiedenis, it's one of the 5 virgins that actually gives this cry. dat een van de 5, Jungfrauen ist, die den Ruf gibt. Was there any defects is in er this een van de bride? 5 maagden die uiteindelijk deze roep geeft. Or is she perfect? Is deze bruid perfect of zijn er mankementen? So you have a Nee, ze is story. perfect. When you think about a structure, Als we kijken naar deze geschiedenissen en we perfect. kijken naar de structuur, dan is de No structuur defects. perfect. Dan is er geen, but it's being built geen fout by in te both good and bad herkennen. Maar als individuals. we naar de individuen kijken, dan zijn er goede en kwade individuen So I want us betrokken to in see de this bouw concept ervan. when we think about marriage and building. En ik wil dat u ook op die manier naar kijkt naar de thema's huwelijk en bouwen. Bauen nachdenken. This is why the reason I'm stressing this point En dit is de reden waarom ik dit zo benadruk. about looking at things from a thematic viewpoint Om, through themes. om dingen te benaderen vanuit het gezichtspunt van thema's. Themen oder anhand von Themen betrachten. Because it helps to clarify many misconceptions that we have. Want het lost vele problemen of misvattingen op die wij hebben. Etwas falsch verstehen, deutlicher und besser verstehen. I'll give you an example. Ik geef u een voorbeeld. We had this man, We hebben hier een man, righteous all the way along, rechtvaardig, van het begin tot het einde. Durch den ganzen Weg entlang. and you would not believe the number of people who come up to me when I teach this. En u zult niet geloven dat er mensen uiteindelijk ook naar mij toekomen als ik, toegekomen zijn wanneer ik dit And they say onderwijs. something along these lines. En ze zeggen dan zoiets als dit. Are you telling me Vertelt u mij that from 9/11 dat vanaf 11 september I wasn't supposed to be doing any sin? ik geen zonde, And I might say, yes. dat ik helemaal geen zonde had Of mogen course doen. you're not En ik supposed to be zeg, doing any ja. sin. wie? Hoezo? Is Why er is that a iemand die... surprise? Waarom is dat een verrassing? I Dat mean, from the we day you got baptized, you're not supposed to be doing any sin. What's it got to do with 9/11? Von dem Tag vanaf de dag dat je gedoopt bent, ben je verondersteld niet meer te zondigen. Dus wat heeft dat met 11 And they september te say, well, I've maken? been doing sin lots of times since 9/11. Am I lost? Ik heb sinds 11 september heel vaak gezondigd. Ben ik nu verloren? I'm saying, come on. En dan zeg ik, kom op. I thought we're supposed to understand these lines. Ik dacht dat we deze lijnen nu wel begrepen. Is this person you? Is deze persoon, bent u dat? The answer is Het antwoord is no. nee. Because some of you weren't even born here. Sommigen van u waren hier niet eens geboren. Now, it can teach you something about yourself, Het kan u iets leren over uzelf. but this person Maar deze persoon is a symbol is een symbool. of what? Van wat? It's a symbol of an ark, Het is een symbool van een ark. a symbol of a temple, Het is een symbool van een tempel. or a symbol of a bride. Of een symbool van een bruid. The ark De ark had no defects all the way through. had geen mankementen vanaf het begin af aan tot het einde toe. Neither did the temple, and neither did the En bride. de tempel en de bruid evenmin.
if we don't understand the relationship Als we deze verbindingen niet begrijpen, between the structure and the individual, tussen de structuur en het individu, you will become confused dan word je and verward. you allow yourself to become deceived Dan uiteindelijk misleid je jezelf by the very strange messages that are in this movement. door de vreemde boodschappen die op dit moment in de beweging gaande zijn. By the way, do you know there's fanaticism in our movement? Wist u trouwens dat er fanatisme is in onze beweging? Da Fanatismus in unserer Bewegung gibt, We should know Daar zouden we van op de hoogte moeten zijn. in because ieder we geval. understand Want wij weten in the Millerite line in Linie der Minoriten de from April Milleritenlijn 1844 van april 1844, here, fanaticism entered into the movement. fanatisme de beweging inkwam. And fanaticism En fanatisme is not some dirty bad word. is niet een slecht, lelijk All that woord. it's indicating Het enige wat het laat zien, is that there are different understandings of truth. dat er verschillende Ansichten oder Verständnisse der Wahrheit gibt. It's not an insult. dat er verschillende manieren om call someone zijn a om fanatic. waarheden te zien. En sommige, een fanatieker It's- kunnen we sommigen noemen. Okay, danke. Es ist keine Beleidigung, jemanden einen Fanatiker zu nennen. Fanaticism Fanatisme is a symbol is een symbool, of a different understanding of the message. is een symbool voor een andere uitleg van de boodschap. Now, when you have these different understandings of the message, Als je verschillende uitleg hebt van een boodschap, Nicht Erkenntnisse, sondern Verständnisse der Botschaft hat, how do you know which one would be correct? hoe weet je dan welke correct is? richtig ist. I'm saying Ik zeg, that a reform line, when you think about the theme of marriage and building, dat als je denkt over een reformlijn en denkt over een huwelijk en bouwen, teaches you ons leert that the ark, the building, and the bride de ark, het gebouw en de bruid are without defect, zonder are mankement right, zijn. Ze zijn are perfect, rechtvaardig, From ze zijn beginning perfect. Vanaf to het the begin middle, to the end. tot het midden, tot het einde. And if you're not sure En als u niet zeker bent which message welke boodschap is correct, correct when is, fanaticism enters into the als movement, fanatisme de beweging binnenkomt, then all you need to do het enige wat u dan moet doen, is go to the ark, the temple, or the bride dan naar de ark, de tempel en de bruid te gaan. and track them. En hen Because if you track the individual, na te gaan. En want als u het individu nagaat, you're going to get into a lot of problems. dan kom je in een hoop When problemen I mean the terecht. individual, Als je naar het individu kijkt. let's get real. Laten we werkelijk worden. Deutlich werden, If you track the individual speaker, Als je zelfs naar de individuele spreker gaat kijken. how do you know Hoe weet u if you're picking this one or this one? of je die of die neemt? The hired laborer or Noah? De Noach of de hoge arbeider of de normale Because Ellen timmerman? White says Want every nail that they hammered into that ark Sister White zegt dat elke spijker die ze in de ark sloegen, was what? wat was dat? Wat She calls it a sermon. was een preek. Every nail that went in was a message. Elke spijker die de ark inging was een boodschap. And both men En beide are mensen, both nailing. One is Spijkeren. true and one is false. maar de ene is waar en de andere is One vals. is wise, one is foolish. Eén is wijs, is verstandig, de andere is One is dwaas. precious, one is vile. De ene is One is a true prophet, one is a false prophet. één is een ware profeet, de ander is een One is valse a wheat, profeet. one is a tare. De andere is tarwe, het andere is het onkruid. But the structure remains intact, perfect. Maar de structuur blijft onaangetast. And that's what we must keep our eye upon. En daar is waar we ons op moeten focussen.
not the individual. niet het individu. And so you can see, Dus u kunt zien, hopefully, dat hoop ik, that these themes dat deze thema's, can keep you dat zij u on the path op het pad kunnen houden and prevent you from making mistakes en u ervan weerhouden fouten te maken. by understanding Door te begrijpen that there is these two distinct symbols, dat er twee verschillende symbolen zijn. and we must never mix them, En we zullen ze nooit moeten mixen. because when you mix them, you get into fanaticism and wrong ideas. Want als je deze twee dingen zult mixt, dan kom je in fanatisme terecht. En in foute conclusies. We have enough testimony that this is perfect, We hebben voldoende getuigenis dat dit perfect is. and we have enough testimony En we hebben voldoende that getuigenis much of this is wrong. dat veel van deze verkeerd So is. De individuen. this is not a subject Dit is that een I'm saying onderwerp waarvan you ik need to be zeg perfect without doing any sin at 9/11. dat je perfect moet zijn zonder fout bij 11 september. Because I'm saying you shouldn't be doing any sin anyway. Ik zeg, u zult helemaal niet zondigen, überhaupt niet. In fact, I'm not saying that. Ik zeg dat niet. It's just that we're all sure, Gewoon om er zeker van so te that we're zijn all sure on this issue. dat we hier over dit onderwerp Go to Romans 6. naar Romeinen 6 gaan. When you die, Wanneer u sterft, what's supposed to happen to you? wat gebeurt er dan What met u? people supposed to do to you? They bury you, don't they? Dan begraven ze u. Als u You agree with sterft, that? dan wordt u begraven, nietwaar? Or do you bury people who are alive? Of begraaft u mensen die levend zijn? Of course not. Natuurlijk niet. But it happens a lot in our church. Maar het gebeurt heel veel in So onze just keep this gemeente. in the back of your mind. Maar hou dit in gedachten. First you die, Eerst sterft then u, you're buried, dan word je begraven and then you go in resurrection or newness of life. en dan word je opgewekt in een nieuw leven. Do we agree with those 3 steps? Zijn we het daarmee eens met deze 3 stappen? In real life, In het werkelijk you leven. die before you're buried. Je sterft voordat je wordt begraven. Yes? Klopt dat? Where do you get buried? Waar word je dan begraven? According to Romans 6. Volgens Romeinen 6. What is burial a symbol of? Waar is een begrafenis een symbool van? Baptism. De doop. So you need to be dead before baptism. Dus je moet sterven voordat je gedoopt wordt. Agree with that? Ben je het daarmee eens? If baptism is 9/11, Als you need to be dead before that. de doop 11 september is, moet je dus voor When die it talks tijd about death, gestorven zijn. En als je spreekt in the over de symbolic dood, application in de that Paul is symbolische, making, symbolische manier zoals Paulus daarover spreekt, what does it mean dead to? waar moet je dan dood naar zijn? Talking about dead to sin. Dood van zonde. I don't know why we've been teaching Ik weet niet waarom wij that from 9/11 we're not supposed to be doing any sin, onderwezen hebben dat wij vanaf 11 september geen zonde meer moeten doen. because you're not supposed to be doing any sin before 9/11. Want je had sowieso geen zonde moeten doen voor 11 september. But we've misunderstood some of these concepts. Maar we hebben deze concepten op een verkeerde manier begrepen. Just go back to the sanctuary system. Ga terug naar het heiligdom, het systeem van het heiligdom. This person who did sin, Deze persoon die and zonde he went doet, through this system, die door dit systeem when did ging. he stop doing sin? Wanneer stopte hij met zondigen? The moment he walked into that courtyard. Op het moment dat hij hier het voorhof binnenloopt? So he's sinning all the way as he's walking up to the sanctuary, and then he suddenly stops. Hij is continu aan het zondigen voordat hij het voorhof binnenkomt. En als hij het voorhof binnenkomt, plotseling stopt hij daarmee. Nee, als u daar naar luistert, dat is toch raar. Hij zondigde. He went to his field. Hij ging naar zijn veld. He chose an animal. Hij koos een dier.
carried it or put it on a lead and walked to the sanctuary. En vervolgens ging hij naar het heiligdom. Hij koos een lam uit om te slachten. As he's walking to the En als hij sanctuary, naar het heiligdom what's he loopt, walking away from? waar loopt hij dan van weg? Everybody's looking at that man Iedereen kijkt naar deze man with the animal. met een dier. And what does everybody know that that man has done? En wat weet iedereen wat deze man gedaan heeft? They already know he's done sin even before he gets here. Iedereen weet dat deze man gezondigd heeft, zelfs nog voordat hij And daar as he's carrying aankomt. this lamb, you think he's carrying on doing sin? En als hij deze lam dan met zich meedraagt, denkt u dat hij dan nog steeds zondigt? Of course not. Natuurlijk niet. This man's already turned away from his sin even before he enters into the sanctuary. Deze man heeft zich al gekeerd van de zonde, zelfs nog voordat hij het heiligdom binnenkomt. Once you're baptized, Wenn man dann getauft ist, Als je Verse gedoopt 7. wordt, vers 7, da heißt es, want die gestorven is, die is gerechtvaardigd van de zonde. people have made this into a dirty word, Mensen hebben dit een lelijk woord gemaakt, this verse. okay, dit vers. Menschen haben diesen Vers eigentlich beschmutzt oder in Schmutz reingezogen. If someone, Wenn jemand according to the Bible, Als iemand volgens de Bijbel anhand der Bibel is free from sin, vrij van zonde is, frei ist, people seem to equate that with holy flesh. dann denken die Menschen, dass das dan mensen vergelijken dat vervolgens met heilig vlees. Paul doesn't do that. Paulus doet dat niet. He says, Hij zegt, once you're baptized, dass wenn du getauft bist, you're wanneer then je gedoopt wordt, freed from sin. dat je dan bevrijd wordt van zonde. Sünde. Sin has no control over you. Zonde heeft geen... Die Kontrolle über dich. John says it even stronger. Johannes zegt het zelfs nog sterker. Noch deutlicher. How does John express it? Wie sagt Hoe zegt Johannes het? He says, not only do you not do sin, Niet, er sagt nicht nur je doet niet Sünde nicht, eens niet he zonde, says you cannot do sin. sondern je bent niet eens in staat om zonde te doen. And people think, En mensen denken, when you even discuss the subject, als je een onderwerp als dit bespreekt, it's holy flesh. dat het dan gaat om heilig vlees. And I'm saying En ik zeg that is fanaticism. dat dat fanatisme is. And what we need to understand Wat wij moeten begrijpen, is that the structure is perfect all the way through. dat de structuur perfect is vanaf het begin tot het Even before einde. we can begin to understand an application of Romans 6. Zelfs nog voordat we Romeinen 6 toegepast hebben. Now there's one more theme. Er is nog een thema. We've done marriage and building. We hebben het nu gehad over het huwelijk en over bouwen. And the next one Und das nächste ist, let's do it a little bit backwards. Let's go to Isaiah 28. Laten we het een beetje andersom doen. Laten we eerst naar Jesaja 28 gaan. 28 heen. Isaiah 28, Jesaja 28, verse 12. vers 12. Tot de welke hij gezegd heeft, dit is de rust, geef de moeder rust. En dit is de verkwikking, doch ze hebben niet willen horen. So he talks about the rest and the refreshing. Ze spreken over de rust en over de verkwikking. So it says in the verse, it says, this is. Und da heißt es im Het zegt in het vers, das ist. dit So when it is. says this is, Als het dit is zegt, it says it twice. het zegt het zelfs. This Twee is the keer. rest, Dit this is- is the refreshing. Dit is de rust en dit is de verkwikking. So we'll say rest Dus we zeggen rust and refreshing. en verkwikking. Now I'm saying they're the same thing. En we zeggen dat How are ze we doing zijn that? hetzelfde. Hoe doen we dat? How do we make them the same thing? Hoe maken we ze hetzelfde? Going to follow the rule Dat we gebruiken weer opnieuw de regel. of precept upon precept. It says, this is, Gebruiken de regel op regelmethode. this is. Gebod op gebod.
the rest, Dit is, and the refreshing. en dit is de rust, dit is de verkwikking. What is the rest and refreshing? Wat is de rust en de verkwikking? For your answer, Voordat u antwoord geeft, the Bible verse will tell you what it is. het Bijbelvers Sagen, was es ist. At geeft u het least give you a antwoord. clue. Oder Of althans, het geeft u een aanwijzing. What do we think the rest and refreshing is from the verse? Wat van dit vers, wat geeft dit vers aan wat de rust en de verkwikking is? Good. It's a Iets. message Het is een boodschap, because you have to hear it. want je moet het kunnen horen. We agree with that? Klopt dat? Remember that. Erinnert euch? Onthoud dit Hopefully goed, we're going to make an application of this later. want we maken een toepassing hierop. Zullen dat later doen. Now, we can see that. Let me do this now. Lass es mich doch jetzt machen. Laten we dit We've got a message. nu doen. We hebben een boodschap. And remember, we're going to use this principle of repeat and enlarge. Und We gebruiken dit principe van herhaling en verdieping Wiederholung der Erweiterung, When we study Bible verses, wenn wir die Bibelverse benutzen. wanneer This we person- Bijbelversen gebruiken. a symbol of the movement, Deze persoon als symbool voor de beweging, they're walking die loopt along this line. langs deze lijn. Linie entlang. And what is this line that they're walking along? En wat is deze lijn waar langs ze What do we lopen? call it? Hoe noemen we dat? Psalm 77. Psalm 77. Thy way, Dein Weg, Uw O weg Lord, is in the sanctuary. is in het heiligdom, o Heer. It's the way. Het is de weg. This is the sanctuary. Het is het heiligdom. das Heiligtum. The way is in the sanctuary. De weg is in het The heiligdom. way is not to the sanctuary. De weg is niet naar het heiligdom. It's in the Het is sanctuary. in het heiligdom. So this is the way. Dit is de weg. Waymarks. Wegmarkeringen. Marks along the way. Dat zijn markeringen langs de weg. Signposts along the path. Het zijn tekens langs het pad. Do we agree with that? We Klopt got dat? all of this from construction. Dit hebben we alles uit het thema bouwen. Now we're in Isaiah 28. Nu zijn we in Jesaja We've 28. got rest and refreshing is a message that you hear. Dat de rest en de verkwikking een boodschap is. Welches man hören kann. Which verse do we always go to when we're dealing with paths? Welk vers bespreken we over als we het over paden hebben? We talk about path, where do you always go to? Als we het over een pad of paden hebben, waar gaan we dan naartoe in de Bijbel? Jeremiah Jeremia 6, 6, 16. vers 16. Let's go there. Laten we daar naartoe gaan. Because it's in the same book as Isaiah 28, because it's in the same book, Also, weil es im gleichen Omdat het in hetzelfde boek is, you know they must be connected. dass sie, weet u dat ze verbonden zijn. Sorry, not Isaiah, it's Jeremiah, sorry. ja, Jeremiah 6:16. so Jeremia 6, Vers 16. Jeremia 6, vers 16. Jeremiah 6:16. Jeremia 6, vers 16. Zo zegt de Heer, staat op de wegen en ziet toe en vraagt naar de oude paden, waar toch de goede weg zij, en wandelt daarin. Zo zult gij rust vinden voor uw ziel. Maar zij zeggen, wij zullen daarin niet wandelen. It says path, Het zegt paden. Ja, es sagt hier Wege oder Pfade. singular or plural? Is dit enkelvoud of meervoud? Plural. Meervoud. So you have these lines upon lines, paths, multiple paths. Je hebt dus lijn op lijn, regel op regel, meerdere paden. But what I want us to see Maar wat ik wil zien, God says, walk in the paths. wandelt in de wegen, zegt God. And they said they would not walk. Ze zeggen, wij zullen daarin niet wandelen. The last part of the verse, can we see that? Het laatste deel van het vers, kunnen we dat zien? We will not walk. We zullen daarin niet wandelen. We're going to look for repeat and enlarge. Und nun werden We zullen gucken, ob wir die Wiederholung und Erweiterung sehen. And can you see Und kann man sehen, könnt ihr
kunt u a zien repeat and enlarge in een this verse. herhaling en verdieping in dit vers. Wiederholung und Erweiterung gesehen. Not easy. Het is niet eenvoudig. There may be one, but it's not easy to see. Misschien dat er één is, maar hij is dan niet But heel what I want us to makkelijk see te zien. Maar wat ik u wel wil zien, is, it says, stand in the ways, staat in de wegen, In den Pfaden. ask for the old paths, vraagt naar de oude paden, Alten Pfaden. which is the good way, waar toch de goede weg zij, Welches der gute Weg ist. and walk therein, en wandel daarin. Darauf. and you will find what? Und Zo, so werdet ihr wachsen. wat zult u dan vinden? Rest. Rust. So we can go from Isaiah 28 to Jeremiah 6. Dus we kunnen van Jesaja 28 naar Jeremia 6 gaan. Do you agree with that? Klopt dat? Übereinstimmen? It says, this is the rest, the message. Dann sagt es das. Dit is de rust, de boodschap. Jeremiah 6:16 In Jeremia 6 vers 16 says, if you're in the path, zegt, als je in de paden staat, it op has de to be paden this staat, path, het moet wel op dit pad you'll zijn, find rest. zult u rust vinden. And they said, Und sie sagen, En ze you zegt, won't walk. ze zeggen dan, wij zullen daarin We're niet going to go to the wandelen. next verse, Zullen we naar het volgende vers gaan? but we want to read the last part of the verse. We willen het laatste deel van het vers lezen. I'm going to read the last part of 16. und ich werde den letzten Teil Vers 16 lezen. We will not walk. Het laatste deel van vers 16, wij zullen The daarin last niet part of wandelen. 17. Laatste gedeelte van vers 17, We will not hearken, wij zullen niet luisteren. which is essentially is listen. Wat betekent, wij We're zullen not niet going to luisteren. walk, we're not going to listen. We zullen daarin niet wandelen, we zullen niet This is a wandelen, we zullen repeat and niet enlarge. luisteren. Das ist eine Wiederholung. Dat is een What herhaling do you en not listen verdieping. with? Waar luister je niet mee? With your ears. Met je oren. So you see there's a strong connection between Isaiah 28 and Jeremiah 6. Hier kunnen we zien de verbinding die er is met Jesaja 28 en Jeremia 6. 6 und auch Jesaja 28 gibt. So Jeremiah 6:16, Jeremia 6 vers 16. this path, Dit pad, what is it? wat is dit? It has to be a message. Het moet een boodschap zijn. Botschaft sein. And this message is being symbolized by what? Und diese Botschaft wurde Deze boodschap moet een symbool zijn voor A wat? boat, ein Boot, a Een building, boot, een gebouw ein Gebäude. and a wife. en een vrouw. These are the symbols Die sind die Symbole. of this Deze message. symbolen zijn symbolen voor deze. And there are a number of boodschap. people En er zijn een aantal mensen who are saying, die zeggen, we won't walk along the path, we zullen niet op dit pad we won't wandelen listen to the message. en we zullen niet luisteren naar de boodschap. So not walking and not listening are the same thing. Niet wandelen en niet luisteren zijn hierdoor hetzelfde So ding. if we had a symbol Als we een symbool hebben of an ear, van een oor, it would cover this whole reform line. dan stelt dat de hele reformlijn voor. Because this is a symbol of a message. Want dit is een symbool voor een boodschap. What other symbol do we have? Wat voor een ander symbool hebben we? Walking. Wandelen. So we won't walk. We wandelen niet. What do you use to walk? Wat gebruik je om te wandelen? Feet. Voeten. What are feet a symbol of? Waar zijn voeten een symbool van? Voor. Do we know? Weten we dat? What are you supposed to put on your feet? Wat moet je aan je voeten doen? Shoes. Schoenen. It says shod with the gospel of peace. Also mit den Schuhe des De schoen wordt How aangedaan many met of us have got het beautiful feet? evangelie van vrede. von uns haben schöne Füße. Wie van u heeft mooie voeten? The Bible speaks about beautiful feet. De Bijbel spreekt over mooie voeten. How do you get your feet beautiful? Hoe krijg je mooie voeten? What needs to happen to them? Wat moet er dan mee gebeuren? You need to go to the top floor Je moet naar de bovenste verdieping gaan of a building van een gebouw. and you need to get them washed. En je moet ze
En je moet ze And then they wassen. become beautiful. En dan worden ze weer mooi. And then what are you able to do? En wat moet je dan... Put your Waar ben shoes je on. toe dan in staat? Om je schoenen aan te Give a trekken gospel. en het evangelie te brengen. So this message, Deze boodschap, what is this message? wat is deze boodschap? Isn't it the everlasting gospel message? 3 angels' messages. Is dat niet het eeuwig evangelie, de 3 engelen boodschap? Same symbol as a foot, Hetzelfde symbool als een voet, which is the gospel. wat het evangelie is. So you can see Je kunt zien, Jeremiah 6:16 and 6:17. dat Jeremia 16 en 6 vers 16 en 17, You go all the way round, full circle. dat je een volledige cirkel maakt. Are you walking along a path? Je wandelt langs een pad And we develop that from the symbol of building. en dit maken we vanuit het symbool bouwen, het thema. Which is the same as the symbol of an ear or listening, Dat het hetzelfde is als luisteren, of which is het the symbool symbol of van a een oor, message. wat symbool staat voor een boodschap. And this message En deze boodschap and this path en dit pad are all symbolized worden gesymboliseerd by this rest. bij deze And the rust. rest is the same as the refreshing. En de rust is hetzelfde als de verkwikking. So we're going to pick up this third principle, this third theme. Nu zullen we het derde thema How oppakken. are we refreshed? Hoe worden we verkwikt? Often Vaak by water. door water. So when we think about this rest and refreshing, Als we denken over rust en verkwikking, what do we call this? hoe noemen we dat dan? When we talk about the rest and refreshing, what do we say it's a symbol of? Als we spreken over de rust en de verkwikking, waar spreken we dan over? Which is interesting De late regen. because we've got a symbol pointing to another symbol which has to go to the literal. Het is interessant, want het is een symbool dat verwijst So, naar een symbool dat verwijst naar Ellen iets White will teach us letterlijks. this. This is direct. This is, that's why my sister said it, latter rain. Zuster White onderwijst dit, ze schrijft dit, dus vandaar dat zij dit zegt en dit klopt. So, line upon line methodology is the rest and refreshing, is the message, is the latter rain. De regel op regel methodologie wordt hier mee gebruikt. What does rain refresh? Wat verkwikt de regen? Because it doesn't refresh us. Want het verkwikt ons niet. Plants Planten, nietwaar? helps them to grow, Het helpt hen te groeien. helps them to germinate, Het helpt te to ontkiemen come to maturity. en tot volwassenheid te komen. So the third theme De derde thema is the theme of agriculture. is het thema van And this is agricultuur. another important, very important theme. Het is een heel belangrijk thema. Just using these three themes, Deze 3 thema's we can learn vast amount of information about the experience that God wants us to have. kunnen we zoveel leren van wat God ons te zeggen heeft. And we can see they're all connected. En we zullen zien dat al deze verbonden zijn met elkaar. Just while we're in Jeremiah 6, 16 and 17, Terwijl we nog in Jeremia 6 vers While we're 16 there. en 17 zijn, it says, stand in the ways staat in de wegen, zegt het. Staat in ask for the old path, vraagt naar de oude paden. which is the good way. And they wat said, de we goede won't weg do is. that. En zij zeggen dan, dat zullen we niet doen. We won't stand We zullen daar niet in and staan we won't walk. en we zullen er niet in wandelen. Who is standing Wie staat and who is er walking en wie wandelen er in this path? op dit pad? Who is it? Wie zijn dat? How do we know the answer to that? Hoe weten we het antwoord op deze vraag? You look in the verse. Je kijkt naar het vers. If you can't find it in the verse,
Als je het niet in het vers Go vindt, to the verse before or the verse after. dan ga je naar het vers ervoor of erna, Before you go anywhere else. voordat je ergens anders naartoe gaat. Now I can see you doing that. Nou, zie ik dat u dat doet. So now I'm going to ask the question again. Dus nu vraag ik opnieuw de vraag. Who's standing in the path and walking in that path? Wie staat er in het pad en wie wandelt in het pad? Can we see? Kunnen we dat zien? In verse 17, In vers 17. talks about whom? Over wie spreekt dat? Watchmen. Wächter. So the watchman Wachters. Also die Wächter is standing in the path, he's walking along the path. Wachters staan op het pad, Pfad. And what's the watchman doing? lopen in de oude paden. En wat doen de He's wachters? giving Er gibt some kind of information. eine Art von Ze geven informatie. And the information that he's giving, En de informatie die zij geven, they say we're not going to listen to. ze zeggen daar zullen we niet naar luisteren. So this watchman also dieser Wächter, Deze who's wachters, in this path, die op dat pad staat, what's his name? wat is zijn naam? Name. Let me ask you same question a different way. Laat me dezelfde vraag stellen, maar op een andere manier. How many men Wie viele Männer do Hoeveel you know mannen die u that kent stand in the way staan im Weg stehen? op het and do pad something? en doen iets? Not sure? If I gave you a clue, Als ik u Isaiah chapter 40, een hint geef. Jesaja vers Luke chapter 40, 1, Lucas vers John 1, chapter 1. Johannes vers 1. Who's this watchman? Wie zijn deze wachters? The prophets. De profeten? Let's go to John chapter 1. Maybe we're not sure. Zu Johannes geben. Als we naar Johannes hoofdstuk 1 gaan. Verse 23. Vers 23. 23. Johannes Kapitel 1, Vers 23. Da heißt es, Johannes 1 vers 23. Hij zeide, ik ben de stem des roependen in de woestijn. Maak de weg des Heeren recht, gelijk Jesaja de profeet gesproken heeft. gesagt hat. Where's John standing? Waar staat Johannes? Johannes. We know he's in the wilderness. In de But woestijn. what's his job function? Maar wat is zijn taak? Seine Arbeit, die verrichten soll. Isn't it to straighten the path? Is het niet om Nicht diesen Weg, de weg des Heeren recht te maken? Yes? ja? Niet waar? Why? Waarom? To prepare Om, Den Pfad zu vorbereiten. for what? om het pad voor te bereiden voor For wat? the coming king. Voor de komst van de koning. Isn't that what his job is? Is dat niet wat zijn taak is? Arbeit, die hat. Similar to the first angel's message. Es ist Symbol Een symbool voor de Botschaft. So you see that this watchman of Jeremiah 6, eerste engelenboodschap. Seht dieser Wächter aus Jeremia, We zien hier dat which is the Jeremia person 6, die Person ist, dat who's de standing and wachters walking in this way, die staan en wandelen op de weg the symbol of John the Baptist. een symbool voor Johannes de Doper zijn. Johannes des Täufers. John the Baptist En Johannes de Doper is giving a trumpet sound. geeft een bazuingeschal, Ja, blaast op zijn bazuin. Stimme der Posaune. So this trumpet sound that he's giving, De Stimme der Posaune, die bazuin die hij blaast, Posaune, den gibt. what's it saying? Was sagt wat zegt hij? The king is just behind me, De koning staat achter mij, so kurz hinter mir? which makes him a herald. wat hem dus een Is that aankondiger correct? maakt. Klopt dat John niet? is the herald of Christ. Johannes kondigt Christus aan. Ankündiger von Christus. Hopefully we can all see that. Ik hoop dat we dat allemaal kunnen zien. But in Jeremiah 6:17, Maar in Jeremia he's called a watchman. 6 vers 17 wordt hij een wachter The purpose of genoemd. watchman Het doel van een wachter is to warn you is om u te the waarschuwen destruction's about to happen. dat verwoesting nabij is. And this is Jeremiah. En dit is Jeremia. Who's the watchman in this story? Wie is de wachter in deze geschiedenis? His name is Jeremiah. Zijn naam is Jeremia. Yeah?
because it's Jeremiah. dann ist es ja Jeremia. And what's he warning people about? En waar waarschuwt Jeremia Jeremia Mensch. voor? Oder vor was warnt er sie denn? Who's about to come? Wer kommt denn Wie da? komt er? Nebuchadnezzar. Nebukadnezar. He's about to destroy them. Er ist dabei, Komt om hen te verwoesten. ja, sie alle zu zerstören. It's a twofold message. Also Het is een tweevoudige boodschap. Destruction's about to happen, De verwoesting is ist dabei zu kommen. and the haast king is coming. komende en de koning And komt. they said, En zij zeggen, we will not listen we zullen er niet naar luisteren. to this message, Naar deze boodschap. Nicht dieser Botschaft zuhören. or Of we will not we zullen niet walk along the path, langs dit pad wandelen. the way, De weg. which is the way of holiness, De weg der waarheid. which is the of de weg sanctuary. der heiligheid. Wat het heiligdom These is. themes Deze thema's bring you full circle brengen je, Bringen dich einmal im Kreis herum. because they're van all begin interconnected. terug naar het begin in een cirkel. Dat ze zijn allemaal met We elkaar could verbonden. express it this way. We kunnen het ook op deze manier uitleggen. Instead of saying full circle, In plaats van full circle. we could say that they're a wheel. Sie sind Ze zijn een wiel. ein Rad ist. And because we have so many stories, Omdat we zoveel geschiedenissen hebben, they're wheels within wheels. zijn het wielen in wielen. Räder innerhalb von Rädern. So in summary, Also in we Samenvattend, have these kortom, three themes. hebben we deze drie thema's. We've spoken about the marriage, the building and We agriculture. hebben het over gehad over het huwelijk, het bouwen en over agricultuur. And we have a boat, a building and a bride. En we hebben een boot, een gebouw en een bruid. And I know we haven't quite got to Matthew 13, En ik weet, we hebben Mattheüs 13 nog niet heel erg behandeld. but I felt it was important to cover some of this background information Maar het leek me verstandig om iets van deze achtergrondinformatie met u te delen. deutlich auszulegen, to try and clarify some misunderstandings. Om, Missverständnisse om wat enige misvattingen te kunnen oplossen en We te got verklaren. these three symbols, We hebben deze drie symbolen. Symbole, the boat, the building and the bride, De boot, het gebouw en de bruid. from these two, marriage and building. Van deze twee. dieser Ehe und dem Bauen. What would you pick up from the agricultural model? Was würden wir denn, Wat nemen we mee van het, It's het going to model take us van de all the way agricultuur? through. welches uns den ganzen Dat die van begin tot What einde. would the symbol that I would draw here Wat be? is het symbool wat ik hier aan het begin zou willen tekenen of along het pad, langs The het field, pad. good. Field, het veld. The field has no defects all the way through. Het veld heeft geen mankementen In van the begin field- tot eind. In het veld You have two individuals, heb je twee individuen, two groups, wheat and tares. twee groepen, het They're onkruid. not the same symbol, they're not tarwe. referring to the same thing. En ze zijn niet hetzelfde, ze zijn niet hetzelfde ding. Now, based upon everything that we've discussed so far, Gebaseerd op wat we tot nu toe besproken hebben. when we go into Matthew 13, En we gaan door verse Mattheüs 24 13, to 30, versen 24 tot en met 30. hopefully we're going to be able to see Hopelijk zullen we dan ook zien that the prophetic application that we want to make, dat de profetische toepassing die we kunnen maken, not the moral one that Ellen White makes, niet de morele toepassing is die Sister White maakt. diese moralische Anwendung, die sie macht, which is correct, welche korrekt, Die correct but it's is, not exclusively correct. maar het is niet exclusief waar. We have the right, Wij hebben het recht, in fact, we have the duty. sterker nog, we hebben de opdracht, die Aufgabe haben, In fact, we were created as a movement sterker nog, we zijn als beweging opgericht to address inspiration prophetically. om inspiratie profetisch uit te leggen. And as we do that, En als we dat doen, and we come to different conclusions than Ellen White may come to, en als we dat doen en we komen tot andere conclusies als Sister White tot conclusies kwam, we should see this as the Lord's leading in our movement, dan zien we dat als de leiding van Gods hand in deze beweging. and not as some people might suggest, En niet zoals sommige mensen suggereren, standing in opposition to his prophet. dat die de profeet tegenspreken. Let's pray. Laat ons bidden.
Heavenly Father, Hemelse Vader, we thank you for your goodness and mercy. we danken u voor uw goedheid en uw genade. As we begin to understand these themes Als we deze thema's langzaam beginnen te begrijpen, of the marriage, het huwelijk, of building, het bouwen of agriculture, en agricultuur, we ask that you would be with us and bless us. we vragen u dat u met ons wilt zijn en ons zegent. Help us to make use of our time here. Help ons om deze tijd hier goed te benutten. May this school Dat deze school be a time of education, een school van educatie, van leren mag zijn. a time of coming together, Een tijd van samenkomen. Eine Zeit, wo wir zusammenkommen. a time of fellowship. Een tijd om To this samen end te we komen. pray. Dit bidden we In Jesus' name. in Jezus' naam. Amen.